We zijn vandaag bij onze locatie van Ateliers Tilburg. En vandaag is de Cultuurroute 013. En wij hebben hier in de tuin een soort artmarkt, een market, wat kunsttheater en open ateliers vandaag. Ik ben visuele verhalenverteller, dus ik probeer verhalen te verzamelen van mensen om mij heen en daar een uiting aan te geven. En dat kan eigenlijk altijd met verschillende soorten media zijn. Ja, ik werk eigenlijk altijd wel een beetje maatschappijkritisch, denk ik. En thema's die vaak wel terugkomen zijn vrouwen in de maatschappij en queer mensen in de maatschappij. En ook veel over lichamen en hoe wij ons voelen in ons eigen lichaam. Dus gender en vrouwelijkheid, dat komt wel heel vaak terug. Dit project wat hier ligt heet Public Body en dat is onderdeel van mijn afstudeerproject van vorig jaar, wat dus heel erg ging over schoonheidsidealen. En dit project specifiek is eigenlijk gemaakt voor een workshop. Dus het idee is dat ik samen met mensen met deze zandbak aan de gang ga. En terwijl zij praten over schoonheidsidealen en de relatie tot hun lichaam, dat we samen vormpjes kunnen maken in de zandbak en kunnen laten zien wat we aan het vertellen zijn. Omdat ik heel erg merk dat het een best wel moeilijk gesprek is om te starten met mensen. En het werkt vaak heel goed als je dan ondertussen iets kan doen met je handen of bezig bent of meteen visueel kan laten zien wat je bedoelt. The process of creating a painting depends. Sometimes I have a very clear idea, so I can sketch it and then pass it immediately to the painting. Sometimes I just let myself explore and I end up changing a lot. And I have some examples here of paintings that were something totally different when I started, but they just evolve as how I evolve as well, how I feel about it. So yeah, it's a mix between a very precise, creative, or more fluid and experimental. I'm definitely very inspired by nature, and I really like the contrast between a microscopic viewing of the world and then also the opposite of the idea of the universe and all these galaxies and all of these immensity and like how small we are, and that's something that really excites me. I was having an idea of working with symbols of the city. And first of all, I wanted to do the symbol of the gemeente Tilburg, which is this beautiful castle that doesn't exist. So I really like that idea of a castle that is not here anymore, and that's a symbol of the city. And my idea now is to make a few icons, which are for me icons of the city. And I'm already working on the West Point building. And I hopefully want to do also the central station and the roundabout that is the house. It's a funny little homage to the city that is welcoming for so long now. De donderdagavond is er eigenlijk altijd een gratis avond. De punchavond heet dat hier. Vanavond is dat ook onderdeel van de Cultuurroute, Cultuurroute 013. En vanavond is dat dus met een botanische tekencursus. Er is ook een tuincursus, dat speelt zich op dit moment af in de tuin. En natuurlijk ook het dans, wat we hier net hebben gezien. En er is ook nog een lezing over vrouwen in de kunst. Het sloot natuurlijk nu mooi aan. De meeste organisaties die meedoen aan de cultuurroute zijn eigenlijk allemaal in het centrum. En nu is de pont mooi verbonden door middel van de fietstaxi ook. En kunnen mensen makkelijker en leuker naar de pont.
We did a research about liminal space, which means the transitional space. So it's going from point A to B. And we were interested in the research of what does that mean emotionally in life. So when you graduate and you go into the working field, that space in between, like how do you feel at that moment? Which can be a space of complete freedom because you have still all the options open for you. You can do everything. But at the same time, it's very easy for people to fall into depression or in panic because it's very overwhelming. And especially during times of Corona where everything was empty, everything suddenly felt as a space in between, even those full buildings. And in this year, we tried to research what does that mean physically. So in dance, how can we translate that into a performance? And we translated that now into a duet. And at the same time, we're busy with a group piece in our school with 5 people. So we immediately start to work on how does it look like in a piece for duet or in a group piece. I think personally to us, as we're also a couple in a romantic relationship, kind of going into a serious moment, you know, you graduate and then you can move in together, we want to work together. It's also a bit about navigating those feelings. And yeah, we're just very interested in dancing and moving, so I think it was very important for us to explore it in this way that is so natural for us, to express ourselves. So personally, like, it ended up also being a bit about that. I didn't have time yet to really talk to a lot of people, but I got a lot of positive replies and I feel like a lot of people can connect to it, and I'm really happy with that because the work is very abstract. It's not a work that tells you into your face like what it's about. So I'm really happy that people can still relate to it in a way that's meaningful to them. Ik vind kunst heel erg belangrijk omdat het heel erg verhalen kan vertellen van verschillende mensen. En ik denk dat we op dit moment in een wereld leven waarin best wel veel onbegrip is naar elkaar toe. En ik zie kunst en mijn kunst dan ook echt als een soort manier om elkaar beter te begrijpen. En dat vind ik wel een heel belangrijke boodschap die altijd terugkomt. We hebben een atelier met z'n 4, dus dat is heel fijn om gewoon met elkaar te kunnen zijn. En nu is het heel tof om het werk van de rest te kunnen zien en ook wat intiemer, zeg maar, wat casualer kennis met de rest te maken. Dus het is gewoon heel fijn dat we inderdaad een clubje hebben en we zijn nu al zo van, oh, wat kunnen we nog meer doen? Wat wordt het volgende evenement? Dus ja, dat is gewoon heel erg chill en inderdaad inspirerend en ook gewoon leuk voor het netwerken. Dus dat is gewoon heel tof.